Ja, de agenten in het centrum die hadden een foto toegemaild gekregen en allemaal gezien op de smartphone. En zodoende konden ze hem meteen herkennen. Is dat gebruikelijk op het moment dat er een TBS'er ontsnapt dat iedereen direct over zijn foto beschikt? Nou, als iemand zich onttrekt aan een verlof, dan krijgen we vrij snel de informatie door met foto. En met de nieuwe techniek kunnen wij die ook heel snel verspreiden onder politieagenten op straat. En zodoende konden ze met een foto op de smartphone meteen herkennen. Ja. Nu is deze man opgepakt, de juwelier is nog dicht, zie ik. Wat gaat er nu gebeuren verder? Nou, de man zit vast voor verhoor, voor de overval die hij gepleegd heeft. En zal later door de justitie bepaald worden wat er gaat gebeuren. En gaat terug naar de TBS-kliniek? Dat is een beslissing die wordt gedaan door justitie.